Meer opbouwen, hè? Ja. Nou, we zijn wel echt heel ergens anders begonnen. Ik ben voor de middelbare school al begonnen bij het jeugdtheater. En daarna pas op onze oude middelbare school waar we nu zijn, samen met Gert-Jan verder gegaan. Ja, en toen kregen we allebei in ons eerste jaar de hoofdrol van het Stella Maris cabaret. En dat hebben we alle 6 jaren volgemaakt. En toen zijn we eigenlijk nooit meer van elkaar weggegaan. Ja. Nou, wat me vooral fascineert aan theater is dat je vooral helemaal je eigen weg kunt zoeken. Je kunt alles doen wat je wil, je kunt maken, je kunt iedere weg inslaan waar je zelf gelukkig van wordt. Ik hou er heel erg van dat theater niet alleen als vak me heel erg uitdaagt, maar daardoor ook in het dagelijks leven. Want ik moet continu uit mijn eigen comfortzone stappen en dat geeft best wel wat adrenaline. Maar dat vind ik juist ook echt heel leuk. Ja, Kunstbende heeft ons inderdaad echt wel geholpen bij het vinden van elkaar als duo. En dat we daar ook echt heel goed in aansluiten, omdat we zo'n andere stijl hebben van theater. Waarin Sophie juist heel erg mooi op die details kan letten en ik die wel vaker weg kan laten. Ik denk dat we vooral heel erg hebben kunnen uitvinden hoe wij ook als duo samen kunnen werken. Ja, en Kunstbende heeft ons ook gewoon heel veel nieuwe mensen laten leren kennen en heel veel contacten gegeven. Dus eigenlijk altijd als we nu iets hebben, kunnen we er altijd wel terecht. En dat is ook heel fijn.